Ik ben Geert Slagmelder van Sophie. Ik heb in Gejurk gestudeerd en ik hou mij momenteel bezig met duurzame technologie. Concreet werken wij momenteel aan een nieuwe vorm van waterkrachtcentrale. Een nieuwe vorm van, om energie uit rivieren te kunnen halen. Vandaag bouwen wij aan een prototype dat we hier in een Vlaamse rivier willen zetten. Voor de toekomst willen wij liefst deze technologie, deze waterkrachtturbine, gaan vermarkten. En met deze winsten dan ook gebruiken voor onze andere projecten ook in gang te steken. En op die manier echt wel een zware impact hebben op de wereld. We zijn van mening, als je met duurzaamheid bezig bent, dan moet je kijken naar de grote leermeester. En er is niks meer duurzaam dan natuur. In vergelijking bakt de mens er maar weinig van. Dus wat wij eigenlijk willen doen is kijken naar de natuur. Daarvan leren, daar inspiratie uithalen en die inspiratie dan gebruiken voor onze innovaties te gaan creëren. Mijn gouden tip voor andere starters is dat ze gewoon dingen moeten doen. Met duurzame technologie zie je dat altijd. Je begint te overanalyseren en uiteindelijk gebeurt er niets. Je moet gewoon die dingen gaan bouwen, gaan testen, snel falen en het gewoon doen.